Well, this is the first time that we've ever done anything like this. Dit is de eerste keer dat we zoiets doen. And it was a great idea from Francis to get people together that usually we wouldn't be able to see. Goed idee van Francis. Om deze mensen So it is nice to see. It is nice to see faces that I haven't seen before, and I must say that it inspires me. En het is fijn om gezichten te zien voor het eerst. En het inspireert ook John. And say the new faces. It's very nice to see members of our family, as I said, that I wouldn't normally be able to see. En om nieuwe gezichten te zien van familieleden van de Shambhala-familie. En normaal gesproken. About how Shambhala started. Dus we gaan eerst beginnen met het vertellen van hoe Shambhala begonnen is. Because I guess a lot of people really don't know the background. En niet iedereen weet de achtergrond van Shambhala. Well, first of all, I have to just say a few sentences about myself, so the people that don't know me can understand a little bit. En eerst zal hij wat over zichzelf vertellen, zodat de mensen die John voor het eerst ontmoeten daar ook een beeld bij hebben. All my life I've been involved with energy. Mijn hele leven ben ik al bezig met energiewerk. And I didn't kind of do a workshop with somebody when I was 40 years old or something and decided, oh, this is what I'm going to do in life from now on. Het is niet zo dat ik op een bepaalde leeftijd heb besloten van, oh, dit ga ik de rest van mijn leven doen. I've been seeing things and hearing things as long as I can ever remember since I was a small child. Sinds dat ik een klein kind was, hoor en zie ik al dingen. And I always thought it was perfectly normal. En ik dacht altijd dat dat helemaal normaal was. I was really surprised when I found out that everybody wasn't doing it. En ik was heel verbaasd toen ik erachter kwam dat andere mensen dat niet hadden. And I was very lucky really because I also left school and I couldn't read and write. En ik was ook lucky dat ik school verliet zonder dat ik kon lezen en schrijven. I didn't have any expectations of getting a job and being successful. Zodat ik geen verwachtingen had over een baan vinden en succesvol zijn in het leven. So, like I said, that's a very lucky position to be in. En dat is een goede positie om in te zijn. Morning. Goedemorgen. So, I travelled a lot in my teenage years and in my 20s. En ik heb veel gereisd in mijn tienerjaren en mijn 20 jaar. Lived in India in temples and things like that. Ik heb in India in tempels gewoond. And this was Sai Baba was still a boy, so don't ask me if I stayed with Sai Baba, En vraag me niet of ik bij Sai Baba was, want hij was toen ook nog een jong. And as the years went on, I got involved with crystals and homeopathy and channeling in a public way. En als de jaren voorbij gingen, raakte ik geïnteresseerd in kristallen, homeopathie en... I used to, as well, this would make you laugh, I used to be a preacher in the spiritualist churches in England. En ik ben priester geweest in de Spiritualist Church, I don't know what it is, in Engeland. No, the Spiritualist Church is a Christian church organisation, but they still hold the belief of reincarnation, and they also have channelers that do demonstrations in the churches and this kind of thing. Okay. Maar de Spiritualist Church in Engeland is een kerk die ook nog in het besef van reïncarnatie in zich draagt en ook channelings doet tijdens de dienst. Mostly, well, of course, in the days when I was involved with that, I thought that everybody was really old. De dagen dat ik daarmee bezig was, vond ik dat iedereen erg oud was. But they were 60 and things like that. And now I'm older than that myself. En nou is hij zelf ouder dan 60. And
I used to preach in the churches. You know, I had hair down here, and I was really freaked out, man. Had de gewoonte om te preken in de kerk met lang haar tot hier. So it's just another part of my career, and so we'll skip forward a bit. I was also involved in music festivals and the organisation of festivals, putting on free festivals, doing healings at festivals. Hij was ook bezig geweest met muziek en muziekfestivals organiseren en healings doen tijdens muziekfestivals. You know, I was part of the British anarchy scene in the early 80s, and getting the Americans out of England with their cruise missiles and all this kind of stuff. We had a person that I was around with at the time, my girlfriend. We were the first people actually in England doing healings on festival sites. Hij was eigenlijk de eerste toen met zijn toenmalige vriendin om healings te doen tijdens muziekfestivals. And we also used to do impromptu workshops and teach people how to do it themselves. En om workshops te geven en mensen door te geven hoe ze het zelf moeten doen.